Tyson Kwant in de beveiligde inrichting in Vught zit. We meldden gisteren al in het Access Journaal dat Surendi Kwant, beter bekend als Tyson, volgens het Openbaar Ministerie een van de leiders van de criminele organisatie No Limit Soldiers, dat hij zal worden vastgezet in een maximaal beveiligde gevangenis in Nederland. Dinsdag werd dus bekend dat hij is uitgeleverd door de Verenigde Arabische Emiraten. Dat was een gevolg van een uitleveringsprocedure die Curaçao al in 2024 had aangevraagd. Dat duurde heel lang omdat zijn advocaten tegen de uitzending waren gaan procederen. Kwant wordt ervan verdacht de No Limit Soldiers te hebben geleid, samen met Irwin Nutu Bawu. En die is inmiddels tot levenslange gevangenisstraf veroordeeld. Ze zouden zich hebben bezig gehouden met het uitlokken of plegen van moorden, grootschalige drugshandel en het witwassen van geld. Hij is dus uitgeleverd aan Curaçao, maar voorlopig blijft hij in Vught. In deze maximaal beveiligde gevangenis zit hij volgens justitie het veiligst. Het gaat om een EBI en dat is een extra